Schal, geboren op 3 oktober 1943 te Paramaribo. Topvoetballer, voetbaltrainer, sportcommentator. Edwin Wiene Reinil Schal voetbalde in zijn jeugd op het Meester J.C. Bronsplein bij SV Tuna. Als 19-jarige ging hij naar Transvaal, waar zijn carrière een vlucht nam toen hij in 1968 topscorer werd en sportman van het jaar. Schal was het grootste talent in de gouden jaren van het Surinaamse voetbal. Met Transvaal won hij 5 nationale titels en werd 2 maal voetballer van het jaar. Als aanvoerder won hij met zijn ploeg in 1973 en 1981 de Champions Cup van de Confederation of North Central America and Caribbean Association Football, CONCACAF. De briljante voetballer kreeg veel buitenlandse aanbiedingen, maar sloeg die af. Bij buitenlandse toernooien ontving Schal een vergoeding, maar speelde in eigen land kosteloos. Oud-president Johan Ferrier noemde hem nationaal bezit. Van 1979 tot 1981 was Schal trainer van Transvaal en tot 1989 van vrouwenvoetbalvereniging Umasoso, waarvan hij medeoprichter was. Vanaf 1998 is hij sportcommentator. In 2018 kreeg Schal de Siegfried Haltman Sport Award. In 2019 volgde de QN Sport Lifetime Achievement Award en werd hij voetballer van de eeuw.